5 o'clock. He pulled off his coat, said the night is short. He reached in his pocket. Mooie vetkuip, man. Hey. Helemaal rockabilly. Echt wel? It's almost dawn and the cops are down and let's all get Dixie fried. Ik heb echt niet het gevoel dat ik in de jaren 50 leef. Dat zeker niet. Maar wel mooi dat de jaren 50 nu nog leeft. It's almost dawn and the cops ain't gone and I've been Dixie fried. Ik ben Jiri, 24 jaar. Ik heb rockabilly ontdekt toen ik in mijn examenjaar zat. Ik wist nooit hoe ik moest leren, omdat ik dat nog nooit gedaan had. Ik op YouTube opzoeken, hoe moet je leren? Allemaal lange introductievideo's van een kwartier, 20 minuten. Ik dacht, dit duurt allemaal veel te lang. 1 video, 5 minuten. Dus ik die maar aanklikken. Kwam er een advertentie van Mafia 2, dat is dan een videospel. Ik dacht, dit ziet er veel interessanter uit dan leren. Het was dan een demo-versie van het spel. Ik had nog nooit echt gegamed of wat dan ook. Maar ik dacht, dit kan ik nu wel proberen. Ik moet 2 weken boven zitten. Dus ik download die demo. Ja, dit is een beetje mijn eerste beeld van de jaren 50 die ik te zien kreeg. De kleding, de muziek, de auto's. Ik vond alles eigenlijk fantastisch mooi. Dus ik mijn eigen Spotify playlist gemaakt. En ik kreeg een gevoel bij de muziek die ik nog nooit echt bij muziek kreeg. Ik kreeg echt zo'n positief gevoel in mijn hele lichaam. Ja, dit is nog steeds een van mijn favoriete nummers dit. Roy Hamilton. Ja, dat is ook helemaal te gek. Zingen, dat vond ik altijd al heel leuk. Toen ik clean werd van mijn verslaving, had ik een hele PA-set gekocht. Dus 2 speakers, een mixer, microfoons, alles erop en eraan. Nou, dat zorgde ervoor dat ik mezelf ook kon horen en beter kon worden. Toen dacht ik, het is tijd voor zangles. Dus ben ik op zangles gegaan. Voor 1,5 jaar, denk ik. Toen begon ik veel met dansen. En had ik minder tijd voor zangles. Maar nu zing ik nog steeds elke keer thuis. Als ik eventjes mijn kop leeg wil maken. That's where I want to stay. But I'll let them know some wisdom. Oh, my blues Thank you all. Vorig jaar zat ik ongeveer een jaar in de rockabilly-wereld. En toen kwamen de mooiste meiden naar me toe en die zeiden van, wil je dansen? Maar toen was het meer all looks, no moves. Ik wist niet hoe ik moest dansen. En dat was helemaal niks. Want ik wilde net, zag er altijd super mooi uit. Hoe mensen dan dansten en ik dacht, dat wil ik ook. Dus toen ging ik op dansles bij Gel in Amsterdam. Ik dacht, ik geef me gewoon op.
Van de winter was er een winterstop bij Gel en ik dacht ik wil alleen maar doordansen. Ja, toen kwam er net weer de eerste cursus bij Clandestien. Dus ik dacht, dan ga ik cursus 2 pakken, zodat ik gewoon blijf dansen. Uiteindelijk dans ik nu op de dinsdagen bij Gel en op de woensdagen bij Clandestien. Ik wil het gewoon zoveel mogelijk doen. Ik doe eerst de ene. Dan doe ik misschien nog wel de ene. Of ik doe de andere. Dat weet ze allemaal niet. En ik vang erop. Ja, als het duizelig wordt. Ik had vroeger altijd een hele grote neiging om te drinken of zo, vanaf jongs af aan. Nou, toen ik ongeveer 15 was, ging ik vaak uit, zo vaak mogelijk. Altijd net eventjes een net overhemdje aan, zodat ik 16 leek. En kwam ik in een bruin cafés en daar was altijd best wel een hele vrolijke sfeer. Mensen waren vrolijk, altijd gezellig en net even iets ouder. Daar voelde ik me dan ook weer veiliger bij. Toen ik denk ik 15, 16 was, leerde ik cocaïne kennen. En ik dacht, dit is het voor mij. Ik kreeg er zo fucking veel zelfvertrouwen van. En dat begon dus bij alleen maar in het weekend, elk weekend. Toen kreeg ik het ook nog van iemand. Hoefde daar ook niks voor te betalen. Op een gegeven moment merkte ik dat coke gewoon heel belangrijk voor mij was om te kunnen functioneren. Ik kon gewoon niet meer zonder. En ik vroeg me ook steeds af waarom ik het nou eigenlijk deed. En het voelde gewoon echt alsof ik een slaaf was in mijn eigen leven. Er was dan een cafeetje vlakbij het station, daar ging ik altijd in mijn tussenuren heen. Toen kwam er een man naar me toe, die zei, jij bent verslaafd. En ik zei, nou, valt wel mee. Hij zegt, nou, dat valt niet mee, want ik zie aan alles dat je het bent. Dus wij een gesprek gehad en hij zegt van, jij hebt hulp nodig. En ik weet waar jij de hulp kan krijgen die jij nodig hebt. Nou, op 13 augustus 2020 liep ik dus de kliniek voor de eerste dag binnen. Vanaf die dag ook niet meer gebruikt. Iedereen die er zat, bijna iedereen, die was een ervaringsdeskundige. En die kwamen ook echt van heel ver. Dus dan krijg je opeens gewoon het beeld van, oké, het kan wel. Want ik ben hier omringd met mensen die het wel voor elkaar kregen. Wat ik vertelde, dat snapten zij. In plaats van dat ze het ooit gelezen hebben in een boek voor de studie. Ik had altijd het idee in mijn hoofd van ooit ga ik weer drinken. En bij sommigen pakt dat ook echt heel, heel slecht uit. Maar ik dacht ik ga het toch ooit een keer doen. Nu was ik bij High Rockabilly in Spanje, festival. De mensen die ik ken, die zijn er niet. Dus ik kan gewoon lekker alleen daar zijn. Om gewoon even te kijken hoe mijn lichaam reageert. Of ik verslavingtrekjes krijg. Hier zijn geen dealers in de buurt. Dus het wordt moeilijker om eraan te komen. En dat werkt eigenlijk heel goed. Toen lag ik in mijn bed. Toen dacht ik, dit heb ik nog nooit in mijn leven gedacht. Omdat ik altijd alleen maar door en door en door wou gaan.
En dat voelde eigenlijk al heel vreemd, dat ik gewoon stopte. Aan het begin vond mijn moeder het vooral heel moeilijk. En mijn vader was er ook wel een beetje angstig over. Maar ik heb ze denk ik nu wel overtuigd dat het eigenlijk gewoon lekker gaat. Want ze zien me thuiskomen en ja, ik ben totaal anders dan ik vroeger was. Ik ben barbier van beroep en dat is tevens ook mijn passie. Ik vond strakke kapsels altijd mooi. Toen kwam Schorum op tv. Toen dacht ik, dit is ook wel heel erg gaaf. Maar een kappersopleiding, dat was dan weer niveaus naar beneden. En dan zeiden de leraren van, ja, dan moet je mbo 4 doen. Dus ik keek alleen maar naar niveau 4 opleidingen. En ik wou iets creatiefs gaan doen. Dus daar heb je dan heel weinig aan. Totdat ik een paar opleidingen hiervoor had gedaan. Fashion design, omdat ik dacht dat zou creatief zijn. Was ik na een half jaar daarmee gestopt. Sociaal werk gedaan. Ik dacht, lekker met mensen praten. Zo lekker met mensen praten was het niet. En ik merkte dat ik als eerste zelf misschien geholpen zou moeten worden daar. Dus ik dacht, ik ga gewoon nu kijken wat ik wil, in plaats van wat voor niveau het erbij hangt. Toen kwam ik op ROC in Hilversum. Was een niveau 2 opleiding barbier. En dat was ook het eerste jaar dat er echt een barbieropleiding was. Dus toen dacht ik, dit is mijn kans, die ga ik pakken. Lekker 2 niveaus naar beneden. Dan is er een grotere kans dat ik het in ieder geval haal. Het was een 3-jarige opleiding. Heb ik in een jaartje afgerond. Dus toen kreeg ik eindelijk wel weer een positief gevoel in me. Dat ik gewoon een opleiding had gehaald, weet je wel. Want dat had ik nooit van mijn leven verwacht. Toen zeiden ze van, we gaan ook een hoger niveau barbier doen, wil je dat ook doen? Dus ook die opleiding, mbo niveau 3 barbier, had ik in een paar maanden afgerond. En daar was ik ook wel weer heel blij mee. In de tussentijd ook gewoon werken en leuke collega's waar ik veel van kon leren, die al jaren in het vak zaten. Vorig jaar, 2022, werd de zaak overgenomen en dacht ik van nu is het tijd voor mij om ergens anders te gaan werken. Dus ik overal zoeken en ik kon nooit echt een plek vinden die bij me paste. Toen kwam ik in Haarlem hier Ben Daddy's tegen, dus ben ik hier komen solliciteren. Toen dacht ik, dit is het. Rob die compleet zichzelf is. Nou, dat merk je ook in alles terug hier. Ik probeerde hier wel een beetje mijn rockabilly hoekje te maken. Ik ben er druk mee bezig. Maar hier kon ik ook mezelf zijn. En dat heb ik gewoon nodig. Ik heb het gewoon nodig om gewoon lekker te doen wat ik wil. Dus ik ben ook ZZP'er geworden, op advies van Rob. Hij zegt, ik ga je niet in dienst nemen. En uiteindelijk is dat denk ik ook wel de beste stap die ik gezet heb. Want je werkt gewoon veel meer voor jezelf. Elke dag dan ga ik bijna met meer energie naar huis dan dat ik hier aankom. Ik heb ook nooit echt het gevoel dat ik echt werk of zo. Het is gewoon precies doen wat ik wil. Lijkt weer op, hè? Zie, omdat hij Ja, zo, dat zie veel je. meer... Ja. Zo. Dus je houdt hem dan hier ongeveer vast. Hadden we voor hem. En ook gewoon heel zachtjes. Het hoeft niet een gevecht te zijn, weet je wel. Ja. Ja, toen ik de cruise in binnenliep, merkte ik gewoon dat iedereen dezelfde passie en liefde heeft voor de dingen waar ik ook een passie en liefde voor heb. Dat is de muziek, dat is de kleding. Ook het gevoel wat je met de muziek hebt, hebben zij daar ook allemaal. Dat maakt het gewoon fijn, omdat je dan gewoon met vrijwel dezelfde mening ergens loopt, weet je wel. We denken allemaal ongeveer hetzelfde. Such a beautiful dream. I think it's all over. I got my heart at sea.
Doordat het een stichting is, wordt het door eigenlijk alleen maar vrijwilligers gerund. Ik ben daar nu ook vrijwilliger. Het doet mij ook gewoon goed om iets voor de cruise in te betekenen. Iets terug te geven voor wat het mij geeft. Het is voor mij gewoon thuiskomen en een hele veilige plek in mijn leven. Ik kan daar gewoon lekker mezelf zijn, wat ik eigenlijk elke dag al ben. Maar daar kan ik het ook echt zijn en ik krijg geen rare gezichten. Ik heb echt niet het gevoel dat ik in de jaren 50 leef. Dat zeker niet. Maar wel mooi dat de jaren 50 nu nog leeft.